Dames en heren kijkers en luisteraars van Kulturu TV, een van harte goede dag. Mijn naam is Rap Engel, maar dat wist u al en dit is de talkshow Tak Nangami. Praat met mij. Talk to me. We zijn voor u op pad gegaan vandaag en zijn bij een hele belangrijke man terechtgekomen. U weet, ze zeggen holle vaten klinken het luidst, maar volle vaten die klinken gedempt. Maar dat geluid draagt het verst. En deze man is een man met inhoud. Maar ook hij begrijpt dat we aan de vooravond van een enorme transitie zijn in Suriname. Namelijk, oil en gas zal Suriname voorgoed doen veranderen. Ik ben samen met hem op een lounge geweest waarbij de minister van Oil en Gas en Milieu aanwezig was, de minister van Onderwijs was er ook en de directeur van Total Energy, meneer Nunes, die was er ook. En er wordt gepraat over grootste dingen in Suriname. Suriname moet leveren. En deze jonge Surinamers die zit, luistert en zegt het volgende tegen ons. Ik heb dus dan, ja inderdaad, deze breedlachende jonge Surinamang, meneer Holwand. En meneer Holwand is verantwoordelijk voor een HBO-opleiding in Suriname. Trouwens, wij gaan hem uitnodigen om ons te vertellen wat hij allemaal doet. Meneer Holwand, goedendag, dit is Kulturu TV Internationaal. Blij dat u ons wilde ontvangen. En meneer Holwand, ik heb u nooit niet zien lachen. Is dat uw kracht? Ik hoop het. Het is altijd goed. Goedendag, kijkers en luisteraars. Ik weet dat de voorganger heeft gezegd van weet je, er zijn heel veel spieren om je gezicht strak en boos te kijken, maar er zijn zo weinig spieren om te lachen. Ja? En dat hoor ik wel vast, ja. Okay. Dus er zijn er zoveel zaken die je kunnen afleiden en die je leven beroerd kunnen maken. Ja. En het is goed om te kijken naar de dingen die je plezier geven en daarop te focussen. Ik neem het mee. Meneer Holwand, u bent in Suriname verantwoordelijk, heb ik gezegd, corrigeert u me, daar waar ik de plank missla, voor HBO-opleidingen, onder andere in Suriname. Is dat correct? Ik ben verantwoordelijk voor beroepsopleiding en voornamelijk tot middelbaar beroepsopleidingen, omdat het hoger onderwijs bij een ander directoraat zit. Okay. Ik word wel vaak meegenomen als het gaat om het hoger beroepsopleiding, maar dat komt vanwege mijn verleden. Okay. Als directeur PTC word ik dan vaker wel gevraagd. Maar er is een aparte portefeuille, hoger onderwijs, en dat valt dus onder mijn collega Hassan Khan. Oké. Complimenten voor de regering die u weet te vinden en toch gebruik van uw expertise maakt op vele vlakken, vele fronten, 2 in ieder geval. Zo zou het in Suriname moeten gaan. Wie weet zal het in de toekomst nog meer die kant op gaan. Meneer Holwand, waarom is het belangrijk dat men weet wie u bent? Ik heb al aangegeven dat we Suriname staat aan de vooravond van een heleboel grote veranderingen. En ik had de minister gevraagd, meneer Holwand, mijn god, is die schoen niet te groot voor Suriname wanneer je kijkt naar oil en gas en wat er verwacht wordt en wat we zouden kunnen doen en je kijkt naar met zo hoeveel we zijn in dit land, 600.000. We zijn zo'n klein beetje en we doen mee met zo'n giga-competitie met grote jongens in de wereld. Is die schoen niet een beetje te groot voor ons? Ik weet niet of we dat moeten stellen, dat die schoen te groot is. Het is niet de eerste keer dat we met grote projecten meedoen. Ik denk dat ik misschien een beetje ouder ben, no? Maar als we denken aan de jaren 40 tot en met de jaren 80, hebben we ook met grote projecten meegedaan. Okay. En uiteindelijk is het bedrijf, en dan denk ik aan die aluminium en bauxiet. Het begon als Alcoa, het is Suralco geworden, dat we zelfs Surinamers in de leiding hebben gehad van Suralco.
Dus ik denk niet dat het dat die schoen te groot is voor ons. Nee. Wat ik wel denk is dat we ons wel goed moeten voorbereiden. Oké. En in die voorbereiding kijk ik eigenlijk niet naar oil en gas. Nee. Ik kijk niet naar oil en gas, omdat Bauxite ons heeft geleerd dat die sector zichzelf ook wel gaat ontwikkelen en zichzelf staande kan houden. Ja? Ik kijk voornamelijk naar wat daarna. Ik kijk voornamelijk naar de andere sectoren die voor Suriname duurzaam zijn. Ja. We hebben gezien, Bauxite heeft 100 jaar gedraaid en we hadden een fase gehad waarin we heel goed zaten in de economie. En toen je die decline kreeg, zag je ook dat die economie op een gegeven moment omlaag ging. We hebben het gezien met goud, dan had je ineens weer een opleving en nu hebben we die opleving met olie. Sowieso moeten we mensen hebben die weet hebben, Surinamers. Buitenlanders moeten ons nu komen vertellen wat er met onze olie moet gebeuren en hoe we onze olie het best kunnen doen. Wij als Surinamers moeten dat doen, dus sowieso moeten we elkaar daar hebben. Maar we moeten ons niet blind staren op die ontwikkeling binnen oil en gas. Okay. We moeten hem gelijk trekken met alle andere ontwikkelingen. Het voordeel dat je hebt met oil en gas is dat de middelen makkelijker loskomen. Dus ik zou me misschien financieel niet zoveel druk maken van hoe financier ik dat. Ik zou eerder kijken naar de andere sectoren die duurzaam zijn, waar we juist minder financiering voor hebben. En dat we onze energie daarin gaan stoppen om die financiering daarin te krijgen. Zodat we een brede economie hebben en niet een smalle die alleen maar gestoeld is op mineralen. Ja, dat het in de grond is een feit. Dat we het uit de grond kunnen halen, is ook een feit. Waar de bedrijven, waar u en ik in elk geval te gast waren recentelijk, in het Azuria gebouw, mooi gebouw trouwens in Suriname, waar de directeur van Total Energy daar het hoogste woord had, dacht ik zo een beetje, in positieve zin nog kijkend, is de roep die je hoort personeel. En men kijkt naar u en men noemt u, men kijkt echt letterlijk, de minister kijkt naar u, de minister van Onderwijs kijkt naar u, meneer Brunens kijkt naar u, meneer Nunes kijkt naar u. Meneer Holband, ja. Wat kunt u leveren? Op dit moment hebben we een groep van 30 jongeren, nee ietsje meer. We moeten nu al een groep van rond de 100 jongeren zijn. Omdat we al 4 cohorts hebben op het NATIN. Die zijn opgeleid, het is een associate degree zou je het kunnen noemen. Dus na NATIN hebben ze een vervolgopleiding in de olie en gas. Maar die zijn meer in de ondersteuning van die olie en gas. Dus dat zijn het elektrotechnicians, werktuigbouwkundigen, procesengineers die dan een aantal dingen moeten doen. Daar moeten we nu al rond de 90 of 100 zitten, 4 cohorts. Ja, de 4e cohort gaat van gaan. Eigen jongens, Surinaamse jongens, Sranamboy, Plakkaboy, Sranamans, die zijn opgeleid. Programma door de staatsolie getrokken. Daarnaast hebben we met Diaspora, zijn al vorig jaar gestart met Diaspora, om in de hardcore mensen op te leiden. En daar hebben we dus 30 jongeren die dus nu op het AMTO zitten en het eerste jaar hebben we voltooid. Er is een project gaande, de president wil, dacht ik, 1000 mensen opgeleid hebben. Er is een project gaande waar we dus nu rond 300 jongeren hard in die olie en gas gaan opleiden. Er is ook nog een andere traject gaande waar we voor de ondersteuning op het financieel gebied mensen gaan accountants gaan trainen of gaan opleiden tot accountancy, meer in de olie en gas. Dus er zijn bewegingen. Behoorlijke bewegingen? Ja, er zijn behoorlijke bewegingen. Alleen wat je merkt is dat de vraag, en wat je ziet is dat de vraag naar de ondersteunende diensten, naar specifieke ondersteunende diensten, dat die ontbreken. Oh nee, niet de vraag, het aanbod. Het aanbod. Ja, de vraag is er, maar het aanbod naar specifieke... Gaat het een beetje te snel voor Suriname?
je zou eigenlijk, ja, nu wel. Nu wel. Het gaat Nu snel, wel. het gaat Ja. hard. Ja. Alleen, het is toen de directeuren van Staatsolie in de jaren 2015, 2016 zeggen van het komt. Was me misschien nog een beetje achterdochtig, want je had eigenlijk de tijd om het te gaan doen. Ja. En bij de eerste ontdekkingen zag je nog niet de beweging, maar pas toen die FID er was, begon men echt te rennen. Ja. En we zitten dus nu echt een beetje krap. Wat we ook hebben gehad is dat het beroepsonderwijs, ik ben heel blij met de uitspraken van onze huidige president. Daarvoor spraken we het steeds, maar je zag dus dat de aandacht voor beroepsonderwijs niet echt daar zat. En nu we zo kort dag hebben, wordt nu alles wel gecentreerd naar beroepsonderwijs om een aantal dingen gedaan te krijgen. Ik denk wel met de moderne techniek en met nieuwe inzichten dat we wel de sector gaan kunnen ondersteunen. We moeten naar het curriculum, we moeten dus een beetje innovatief gaan denken. We moeten, ik zeg altijd, niet out of the box, but we have to burn the box. Dat betekent dat we op een gegeven moment gewoon misschien helemaal opnieuw zaken moeten gaan bekijken. Want het onderwijs is al die jaren op een bepaalde manier ingericht. En we hebben bijvoorbeeld maar één uitstroommoment, één instroommoment. En we moeten gaan naar meerdere uitstroommomenten, meerdere instroommomenten, kortere trajecten. Niet dat je dus naar NATIN gaat of een andere mbo-opleiding en dat je 4 jaar daar zit. Maar dat je kortere trajecten hebt zodat mensen daaruit kunnen stromen en direct bepaalde functies kunnen gaan bekleden. En als ze door willen groeien, terug kunnen komen, aanvullende opleidingen volgen en dan door kunnen gaan. En waarom dat zo belangrijk is? Het is belangrijk om 2 redenen. We hebben een zwakke economie. Sociaal-economisch hebben mensen het heel moeilijk. Ja. Waardoor je merkt dat heel veel jongeren snel een werk gaan zoeken. Okay. Dus je krijgt ze niet voor lange tijd in het onderwijs, dat is 1. Je krijgt het niveau niet, omdat ze dan drop-outs worden, ze halen hun niveau niet. Jammer. Als je dat gaat verkorten, hebben ze een afgerond iets. Hebben ze een afgerond geheel en dan kunnen ze gaan werken. Waardoor we 1. Mensen hebben in het arbeidsproces die competent zijn, op dat niveau. Ze zijn competent, ze zijn geen drop-outs, ze zijn competent, je kan ze direct gebruiken. De sociale lasten voor de staat worden minder, want ze kunnen voor zichzelf zorgen. En het bedrijf heeft er wat aan, omdat ze arbeiders krijgen. Ja. Daarnaast kunnen ze dus, wanneer ze zich verder willen ontwikkelen, terugkomen om door te gaan in het onderwijsproces. Dus dat zijn de zaken waar we nu naar kijken om het onderwijs zodanig te maken dat we heel snel mensen in het arbeidsproces kunnen krijgen en dat ze niet dus 4 jaar hoeven te wachten. En het is niet nieuw, want als we denken aan de kwalificatieraamwerken, dan zie je dat je dus certificaten kan behalen. Ja. En de certificaten zijn afgeronde geheel. En dat traject zitten we nu om zo snel als mogelijk de jongeren en ook anderen die een andere richting op willen gaan, de gelegenheid te geven om in het arbeidsproces binnen te stappen. Ja. En dat doen we dus ook met de olie en gas. Geweldig, maar complimenten. Maar nu de andere vraag, is er animo? Is er aanstroom? Zijn er 15 leerlingen voor 10 plaatsen bijvoorbeeld? Ik zei er eens aan het begin, we hebben een fase gekend waar het beroepsonderwijs eigenlijk stiefmoeilijk werd behandeld en werd afgezet tegen het academisch onderwijs als een onderwijsvorm waarin tegen beter weten in. Of waren er niets anders te bieden? Ik weet het niet. Nou ja, dat laat ik even in het midden. Maar het werd afgezet als een vorm van onderwijs waar je naartoe ging als je dus niet academisch verder kon. Dus als je problemen had met rekenen, ga maar naar het beroepsonderwijs. Waardoor het leek alsof het een opvang was voor kinderen die niet normaal, die niet konden meegaan met de anderen. Dus dat is al één ding. Een tweede dat gebeurde is dus dat je ziet dat de investeringen in het beroepsonderwijs veel minder waren dan. En dat heeft gemaakt dus dat je
een stigma hebt binnen beroepsonderwijs, want niet iedereen wil naar beroepsonderwijs. En dan vooral het lager beroepsonderwijs. Op middelbaar zie je wel, als je kijkt naar het NATEN, als je kijkt naar IMEAO, dan zie je wel dat mensen er naartoe gaan. Maar als het gaat om het lager beroepsonderwijs, wat je stigma, want wie gaat naar daar? Toch? Je bent niet slim genoeg als je daar gaat. Ja. En dat maakt dus dat je voor beroepen op dat niveau heel weinig mensen hebt. Je ziet ook, we moeten heel veel zaken, we moeten inventief zijn om efficiënt met de scholen om te gaan. Om ervoor te zorgen dat het onderwijs toch nog op het niveau blijft. Tegelijkertijd zijn we bezig dan mensen te interesseren en te laten zien wat het beroepsonderwijs eigenlijk is en waarom het zo belangrijk is. En daarom ben ik zo blij met de uitspraak van de minister, of niet de minister, de president, die heeft gezegd van, nee, we gaan nu, de focus gaat nu zijn beroepsonderwijs. Dan we gaan het accent verleggen van het algemeen vormen van het academische naar het beroepsgerichte. Dat gezegd hebben betekent niet dat je het algemeen vormt, maar dat is de basis. Als we denken dat leerjaar 1 tot en met leerjaar 10 is de basis, dat moet goed zijn om van daaruit dan beroepsvormen te kunnen gaan. En daar hebben we nog de uitdaging, omdat je ziet dus dat de instroom nog niet zo groot is, waardoor je de uitstroom ook niet snel kan invullen. En op die vraag concreet, hebben we genoeg mensen? U zei van we zijn zo klein en zo weinig mensen. Ja. Ik denk dat als we iedereen binnen het onderwijs competent kunnen maken, dat we het aan kunnen. Dat we het aan kunnen. Hoeveel? We hebben ongeveer bijna van die 600, 300 zoveel zijn toch in de actieve arbeidsproces. Moeten we kunnen. Dat moeten we wel kunnen doen. Alleen we moeten erop toezien dat we de kwaliteit goed hebben, dat we de mensen laten weten dat beroepsonderwijs niet een onderwijsvorm is waar je naartoe gaat omdat je niet, maar dat het even belangrijk is als het academisch. Ja, en vooral. En wat ik erg vind, en ik hoop dat er ook mensen in Suriname echt aandacht voor hebben. Je verdient veel beter bij het beroepsonderwijs. Je verdient, en ik wijs iedereen erop, breng je auto nu naar een monteur. Ga even rekenen, wat vraagt die monteur als arbeidsloon? Vraagt hij misschien 700 naar 1000 als arbeidsloon voor 1 auto. Om een lampje te verwisselen. En om een lampje te verwisselen. En dan heeft hij misschien 6 of 7 auto's, dus heeft op 1 dag heeft hij misschien al 8.000, 9.000 verdiend. Vermenigvuldig dat. Iemand die uit de academische wereld komt, gaat niet dat bedrag verdienen. En kijk naar een koelmonteur, kijk naar auto, noem maar op welke je noemt. En dan nog merk je dus dat, en ik heb het ook, het is misschien niet iets typisch Suriname, want ik kan me herinneren, op de middelbare school hadden we een verhaal, een tekst dat we moesten lezen in het Engels van iemand die vuilophaalman was. Ja. En hij ging elke dag van huis met een koffer en een jas gedrest. En dan ging hij zich omkleden aan het werk. Zo. En dan deed hij zijn werk en dan kwam hij terug met zijn jas en zo. Totdat hij uiteindelijk het werk heeft gekregen waar hij met zijn koffertje kon gaan. Ja. Maar gek genoeg, hij verdiende veel meer als vuilophaalman, maar hij hield ervan om als... Maar dat is het beeld dat men heeft over kantoorwerk, hoe belangrijk dat is, terwijl die man die misschien op straat bezig is, beter broodje verdient. Beter brood, een slordig broodje verdient, toch? Maar dat accent schijnen we niet te willen hebben. Maar dat is die ontwikkeling. En als we kijken naar waar we staan als Suriname, hebben we nu mensen nodig die dingen gaan doen. Ja. Toch? We hebben doeners, in plaats van denkers. Er moeten een paar denkers zijn, dus de universiteit moet er zijn. Maar de universiteit moet voor de doeners het beleid gaan uitzetten zodat ze hun dingen kunnen doen. En daar hebben we heel veel van nodig. Mooi gezegd, mooi gezegd. We hebben denkers nodig, de universiteiten moeten er zijn, maar ze moeten dat beleid gaan uitstippelen voor de doeners om het werk te gaan doen voor Suriname. Prachtig, prachtig. Dat is de uitspraak van 2025, denk ik. En ik hoop dat de denkers dit meenemen en dan aan het werk gaan voor de doeners. Zeg meneer Holman, de Suriname, wat ik het aangegeven, heeft genoeg potentie. En dat wordt gezien internationaal door velen. Onze president, de nieuwe president van Suriname, mevrouw Jennifer Gerlich-Simons, die heeft op
weg naar de verkiezingen, tijdens de verkiezingen en na de verkiezingen heeft ze gezegd dat Suriname in ieder geval, dat wij het samen gaan moeten doen. Groot of klein. De vorige president had gezegd, hij zou putten uit de diaspora, zoveel mogelijk. Ik heb het niet gezien. U misschien wel. Ik heb het niet gezien. Deze president, mevrouw Simon, zegt, ik praat niet over diaspora, ik praat over Surinamers in het buitenland. En u heeft net aangegeven dat we inderdaad een beroep gaan moeten doen op onze landgenoten over zee, om ons te komen helpen. De directeur van Total Energy, meneer Nunes, en een van zijn woordvoerders, zijn naam is me even ontgaan, die hebben aangegeven tijdens die lounge waar we samen op waren, dat ze geen voorkeursbeleid zullen voeren wanneer het gaat om diaspora. Het is een Surinaams ding en in de eerste plaats zijn het de Surinamers die in Suriname wonen en leven die op de eerste plaats komen. Maar als ze de capaciteit niet hebben, meneer Holman, u bent de pedagoog, u bent degene die mensen met kennis moet volstoppen en volstopt. Maar als we dan moet je toch wel... Nee, dus ja, ik ben het mee eens dat als we de capaciteiten niet hebben, dat je het elders moet zoeken. En als je het uit jouw eigen mensen buiten kan vinden, moet je het halen. Maar het is wel een maar. Een maar. Er is een maar. Ik was het helemaal eens. Trouwens, de minister stond ook daar en hij zei van, dan moet jullie komen. En dat was ik ook niet eens. Omdat ik uit mijn ervaring heb gezien dat we mensen krijgen die naar Suriname komen en die inderdaad zeggen van hey, ik wil teruggeven aan mijn land. En heel positief, heel positief. En ik moet u zeggen, na een aantal keren met ze te hebben gesproken, weet ik nu, is mijn aanpak altijd het is wat ik doe. Zeg van, wil je echt voor Suriname werken? En dan is het natuurlijk, ja, ik wil voor Suriname werken. Ja. Hij zei, wil je echt in Suriname wonen en leven zoals wij in Suriname leven? Ja, ik wil me teruggeven. Zo. En weet je waar het op stuit? Nee. Het moment dat we de voorzieningen beginnen te zetten, blijkt dat al de mensen die zeggen dat ze zoveel van Suriname houden, dat ze voor Suriname willen werken en dat ze willen leven, dat ze terugkeren. Omdat één, wanneer men terugkomt, men verwacht hetzelfde wat men heeft gehad in het buitenland. Nee, dat gaat er niet hoor. En dat werkt niet. En ik kan u zeggen, dat is mijn ervaring. Ik praat niet over ervaring van anderen. Ik heb het jaren bij PTC en dan zoeken we naar docenten, we zoeken naar onderzoekers, we zoeken naar mensen die producten kunnen maken. En dan komen ze en we zitten echt te praten. Maar op het moment dat ze zeggen van, dit is het loon, dit zijn de voorzieningen, dan kan het. Toch? Dus ik heb nu, en ik ben trots op ze, we hebben een groep, ik heb het gezegd, die heeft gewerkt aan de opleiding olie en gas. Maar die conformeren zich aan Surinaamse situatie. Applaus. Daarom zeg ik ben trots op ze. Ze hebben gezegd van nee, we leven zoals de Surinamers leven. Ik ga niet leven, weet je, zoals ik het in Nederland heb gedaan, wil ik het hier niet hebben. Je gaat, Suriname is qua ontwikkeling, we zitten in een dip, is qua ontwikkeling een aantal treden lager dan de ontwikkelde landen. Dus als je komt werken in Suriname, moet je wel begrijpen dat je niet het niveau gaat hebben. Je gaat niet het niveau van leven hebben als daar. Ja. Je kan wel aardig goed leven, want we hebben veel mogelijkheden in Suriname. Ja. Maar je moet niet verwachten dat als het salaris is $6,000 in het buitenland, dat je hier $6,000 gaat verdienen. Als je $1,000 verdient, is het al veel. Is het al goed? Ja, is het al veel. En de kans dat je $1,000 verdient, want $1,000 is met Surinaamse courant, is het al bijna 50.000 SRD. Alsjeblieft, ja. Toch? Ja. En ik kan u zeggen, geen enkele directeur op het ministerie verdient 50.000 SRD. Nee, dat is veel geld. Geen enkele directeur. Dat is hartstikke Dus als je veel die $1,000 überhaupt zou krijgen, is het al veel. Ja. En dat moet men begrijpen als we zeggen van we willen Suriname komen ondersteunen. Ja. En er zijn inderdaad, mensen die het hebben gedaan en er zijn mensen en ze lieven echt goed.
Ja. Toch? Maar je gaat wel een stapje terug moeten doen qua Ja. niveau. En als je dat niet wil, ben ik ook zo zakelijk als de minister om te zeggen van, dan moet je maar blijven waar je bent. Ja, blijf weg. Toch? Dan moet je maar blijven. Ja, ik neem de minister niet kwalijk en u ook niet als u dat zegt. Hè. Ik ben wel trots dat ze gezegd hebben dat geen enkele diaspora voorkeurs of voorrangsbehandeling Nee, zou ik krijgen. nee. En laat me nog iets bij zeggen over diaspora. Ik heb met een parlementariër gesproken en ik heb tegen die parlementariër gezegd van, we moeten niet onderschatten de mensen die in Suriname zijn gebleven. Ja, We moeten niet onderschatten de mensen die in 75 niet weg zijn gegaan, 80 hebben meegemaakt, door die Pina van 82 heen, Binnenlandse Oorlog, SAP 1, SAP 2, al die dingen hebben meegemaakt en toch nog zitten in Suriname Ja. en toch nog proberen iets te maken van dit land. ja. En toch nog proberen iets te maken van dit land. We moeten het niet onderschatten en we moeten ze niet wegcijferen, omdat dat de mensen zijn die echt hard hebben voor Suriname. Dekyu krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampum fui ala Echt hard hebben voor Suriname. Ja. En hun blijven inzetten. Er zijn mensen, en als u weet wat er is gebeurd, ik had mijn kinderen en ze waren jong en we moesten elke dag in de rij staan om melk te vinden voor die kinderen. Toch? Je ging naar de markt en je ging bruine suiker kopen en je bleek op een gegeven moment dat het bruin zand, scherp zand was voor de bol. Dus al die zaken hebben de mensen die zijn gebleven doorgemaakt en hebben zich opgebouwd en proberen iets van te maken. En dat zeg ik, als er iemand komt met kennis, prima, toch? Maar dat betekent niet dat je de persoon die hier Ja. zich heeft ingezet Ik begrijp. moet gaan verwaarlozen Ja. ten opzichte van die anderen. Ik begrijp. Als ze beter zijn, ja, werk met ze. Maar als die Surinamer hier is en die Surinamer heeft de skills en kan die dingen doen, kies voor die Surinamer. Kies voor die Surinamer. Kies voor die Surinamer. Nou. Want die heeft echt geleden en is echt gekomen met... Ik heb het moeten meemaken. Ik zat op de universiteit toen de universiteit sloot. En in die periode hadden we maar 2 avondopleidingen. Eén was de universiteit en het andere was UL. En ik wist niet meer wat ik moest doen. Ik was gewoon radeloos. Ik kon niet verder studeren. En ik Ja. wilde zo graag verder studeren. Ja. Toch? We hebben moeten hosselen. We hebben gelopen. Uiteindelijk, ik ben toen naar het EUL gegaan. Zo kwam ik een beetje naar het onderwijsgebied. Ja. Gedeelte. Maar ik zie nog hoe ik met mijn buurvrouw, die is nu Weilen, heb gelopen van de universiteit naar huis omdat er geen busverbinding was. Geen bus. Geen bus. Die bussen waren schaarse bussen, geen benzine, geen dit. Dus je gaat je gaat om 9 uur 9 uur 's avonds wachten en je komt 11 uur 's avonds, 11, 12 thuis, omdat je naar huis loopt. Zo zijn Suriname die zich hebben ingezet om de ontwikkelingen die we nu meemaken te kunnen realiseren. En als er mensen zijn die zeggen ik wil ondersteunen, heel graag. Want we hebben niet de wijsheid in pacht. En ik zeg ook tegen al mijn studenten, ga kijken wat er buiten is. Als je de kans krijgt, ga kijken, praat met mensen daar buiten, omdat het je scope verbreedt. Dat moeten we blijven doen. Ja. Komt u ondersteunen, maar komt u echt om te ondersteunen. Niet om boven die Surinamer te staan. Oké. Waarvan akte, duidelijk. We weten in Holland, uit ervaring, Venezuela is een voorbeeld, Guyana is men vol lof over. Maar er zijn ook andere kleine voorbeelden, nou lof, ja, nou, lof, weet je niet. De Guyanese is vol lof over Guyana. Ja. Maar er zijn legio voorbeelden in de wereld van regeringen, mensen, autoriteiten, regenten die gek geworden zijn van alle weelde en rijkdommen die gas en olie met zich meebrengt. U bent, ik hamer erop, hè? U bent pedagoog, u bent onderrichter, u geeft mensen kennis van zaken. Zullen we dat aan kunnen vragen nog een keer? En ik hoop niet dat ik u irriteer met deze vraag en de kijkers ook niet, maar ik wil het uit uw mond horen.
zullen we dat aankunnen zonder dat wij voor woorden hetzelfde als Die landen waar het fout is. Juist. Ja. Dat is het gevaar. Dat is het gevaar. Maar daarom ben ik ook begonnen om te zeggen van ik focus mij niet alleen op olie en gas. Omdat één, het gaat veel geld naar binnen kunnen brengen. Overigens, dat geld is altijd pantoso. Ja. Want door onze schulden moeten we met de eerste, dus we gaan Precies. pas misschien in 2035 gaan we echt van kunnen genieten, want daar hebben we onze Maar schulden. dan zijn we schuldenvrij. Dan zijn we schuldenvrij. Dus de eerste jaren gaan we niet veel ervan zien. Waar we op hopen is dat de ondersteunende diensten dat die gaan bloeien en dat die gaan trekken. En daarom is het belangrijk dat we in die ondersteunende diensten ons sterk voor maken. Omdat die gaan leveren en die gaan verdienen. Toch? En dat zijn echt lokale initiatieven. Wat je ziet is, we moeten een goed bestuur hebben. Ja. En onze ervaring de afgelopen 50 jaar is dat we, ik heb het in een andere interview gezegd, we als een rollercoaster zijn gegaan. Eén keer goed bestuur, dan een slecht bestuur, dan weer goed bestuur. We zullen naar een duurzame relatie moeten gaan met ons bestuur, waarbij we een goede trend kunnen volgen. Maar dat vraagt één goede kijk van die samenleving. Dat mensen niet alleen maar gericht zijn op het nu en commies pamis sakano, maar dat ze dus kijken naar langtermijn. En dat hoor ik ook, hoor ik al een paar keer hoor ik mensen dat roepen, maar dat we dat ons sterk daarvoor gaan maken. Maar dat we ook onze regering echt accountable houden voor wat ze doen. En dat we een beetje afstappen van ik kies voor omdat naar mijn familie of omdat mijn ding of dat, weet je. Dat gaat, als we die zaken kunnen overbruggen, denk ik dat we een goede toekomst tegemoet gaan. Ja. Meegenomen het feit dat we niet alleen investeren in olie en gas. Ja, oké. Maar als we dat breed hebben, kijk, ik denk dat zelfs als er meerdere pijlers zijn waarop die economie rust, denk ik dat we ook al, zou men gek doen met die olie en gas, dat de andere pijlers ervoor zullen zorgen dat we stabiel zijn. Als we denken aan de agrarische productie, als we denken aan de dienstverlenende sector, als we denken aan de financiële sector. We hebben een gedegen ICT-korps hier die een aantal dingen kan gaan doen, waarbij we dus met ICT een aantal zaken gaan doen. Als we dat gaan versterken, ben ik niet bang voor de toekomst. Oké. Maar we moeten het wel versterken. We moeten het gaan versterken. Dus daarom kijk ik ook, ik zie ook deze regering, de president praat ook over de andere diensten die op moeten komen. Dat ze daarin gaat investeren. En als dat inderdaad gaat gebeuren, als echt agrarische productie op gang komt. Dus niet alleen maar landbouw, maar ook veeteelt, ook visteelt, dat zich echt gaat ontwikkelen en we echt niet alleen voor Suriname, want vele mensen zeggen ook, je zegt het ook, we zijn klein. En ik zeg van weet je, laten we zodanig produceren dat we overschot hebben in Suriname. In alles. Maar wat gaat de gevolgen daarvan zijn? Dat we kunnen exporteren toch? Dat zou geweldig zijn. Dat gaan we kunnen exporteren, want dan hebben we genoeg voor onszelf en om aan de rest wat we willen geven. Laten we die exercities gaan doen om ervoor te zorgen. En dan als we dat doen, hoeven we ons niet te vrezen. Als we opletten wat er is gebeurd, Venezuela, ik denk is het Nigeria of Kenia, hebben ze zich gefocust op die olie en gas. Dat was echt de drijfveer van die economie. Net zoals we het hebben gehad met onze bauxiet. Daar moeten we vanaf. We hebben 100 jaar lang dat gezien. Laten we zeggen van, het zit in onze agrarische sector, het zit in onze toerisme sector, het zit in onze dienstverlenende sector. Laten we die andere gaan maken. Toch? Als er 3-4 andere sectoren opkomen, gaat niemand meer kijken naar die olie- en gassector, want dat is er één van. En we hebben voorbeelden in de wereld. Ja. Hoe zit u op kort termijn, middellang, lang termijn? Je schijnt niet te geloven in wat ik zeg als ik naar uw mimiek kijk. Sorry. Nee.
Maar goed, nee, toch? Ja, je zegt het niet. Ik ga toch droppen. Hoe ziet u de samenwerking tussen regiolanden, Guyana, Venezuela, Brazilië, de samenwerking wanneer het gaat om expertise in gas en oil, uitwisselen van personeel, uitwisselen van kennis, uitwisselen van deskundigheid. Ik moet zeggen, als ik luister, als ik kijk naar wat er gebeurt, dan zie je wel dat er veel uitwisseling is van Met de Fransen? Wel. Nee, ja, de Fransen, maar ook met de Trinidadianen. Oh ja, oké. Met de Trinidadianen. Ja, De Venezolanen heb ik nog niet echt gezien, Nee. maar met de Trinidadianen. Recentelijk heb ik gemerkt dat er nu ook een link komt met Brazilië. Ja. Dus er is wel, en sowieso met Guyana, het team van mij was vorige week, 2 weken terug, zijn ze teruggekomen vanuit een bezoek aan Guyana. Er is een presidentiële groep geweest naar Guyana en Guyana heeft de deuren opengezet, we konden kijken, we konden praten, we konden vragen stellen, er is uitwisseling geweest. Dus dat lijkt te lopen. Politiek moeten er natuurlijk een aantal dingen afgesproken worden, Ja. maar op niveau van bedrijven zie je wel dat er een aantal zaken beginnen te lopen. Ja, zo, meneer Holland, een punt waar we het niet echt over zouden hebben, maar goed, we zijn ook mensen van deze tijd en Suriname is 50 jaar oud geworden. Suriname is geen kind meer als land, is Suriname dus de adolescentie status voorbij. Hè? Suriname staat nu echte als volwassen man, vrouw. Daar zou ik een beetje als land, ik weet niet, 50 jaar voor een land, ben je volgens mij pas tiener. Jong volwassen. Oké. Maar waar ik toch volhardend naartoe wil gaan is ik wil niet zeggen de prinses, de koning. De president. De president van Suriname heeft aangegeven hoe belangrijk, want tijdens haar speech bij de Verenigde Naties, hoe belangrijk, en ze heeft met klem gevraagd om aan andere landen, Brazilië, maar ook Amerika, grote landen, en ze heeft hommage gekregen, ze heeft zelf een oorkonde gehad of zoiets, een eervolle vermelding heeft ze gehad, omdat ze gedurfd heeft om al deze landen ter verantwoording te vragen om Suriname te ondersteunen in Suriname's milieupolitiek voering. Meneer Holland, gas en oil en milieu vallen onder dezelfde ministerie. Als ik kijk naar wat er gebeurt met goud en wood, met goud en hout, hou ik mijn hart vast, meneer Holland. Want het is geen kattenpis. Het is geen kattenpis. Nee. Als we zo doorgaan, verliezen we onze nummer 1 positie voor wat betreft milieu en bos. Ja. Ja, klopt. Dus, en daar zijn ze dus nu hard mee bezig om structuur in te brengen en zaken gedaan te krijgen. Maar ik denk dat nog belangrijker is de oproep van de president aan de wereld. Omdat op mijn niveau heb ik bijvoorbeeld heel veel moeite gehad met REDD+. Ja. En waarom had ik moeite met ze? Omdat ze zeggen, we moeten ons bos behouden. Ja. Dus de zuurstof van de wereld, Ja. prima. Dus we leveren zuurstof en wat krijgen we ervoor? Niets. En als we iets voor moeten krijgen, en dat was mijn probleem met REDD+, dan heb je een bijbel waar je aan moet voldoen. Ik zeg, je krijgt mijn zuurstof gratis, kom maar geen voorwaarden aan geven. We geef je mijn money. Als je vindt dat we je zuurstof moeten geven, dan krijg je helemaal gratis. Haal al die drempels weg. En dat is wat de president ook zei. Zorg ervoor
dat we die middelen krijgen. Want we kunnen ons niet zo gaan ontwikkelen. Als we naar Europa gaan en Amerika vinden we het allemaal zo mooi en allemaal zo weer. Maar ze hebben allemaal zo kapot gemaakt. Ze hebben alles weggehaald. Je doet me denken aan een vriend van me, Ruben Varenholt. Een hele... Oh, Ruben. Ja. Ja, dat is een vriend van Varenholt. Ja, ik weet het. Ik is op schot voor open goal. Maar ja, Ruben heeft me dat altijd voorgehouden inderdaad. Maar toch, ongeacht, toch moeten we die positie niet verliezen omdat het ons iets kan opleveren. Nee, dat is het punt. U zegt, het kan ons iets opleveren. Het moet ons iets opleveren. Het moet ons iets opleveren. En dat is die druk, en ik ben blij dat de president dit doet. Dat is die druk die ik eigenlijk ook wil zetten. Van, als het me niks oplevert, waarom moeten wij hier blijven pinaren zodat jullie daar goed kunnen leven? Waarom zorgen jullie ervoor dat we de bossen en zo in stand kunnen houden en betalen ons ervoor? Zodat wij ook op het niveau van jullie kunnen komen leven. Zoals de mensen in diaspora die naar Suriname willen komen en $6.000 willen verdienen. Dat wij in Suriname ook $6.000 kunnen gaan verdienen. Nee. Waarom kan dat niet? En waarom moeten wij, wanneer we gaan wanneer we de middelen willen aanspreken waarop we recht hebben, toch? Want het geld is daar omdat je je bossen behoudt, dan kom je met de Bijbel om af van alle regels die we moeten volgen voordat je het geld aan elkaar kan geven. Hou op. Ik sta pal achter u en Ruben. Maar goed, meneer Holman, dus uw visie is wat dat betreft duidelijk. U levert op kort termijn, en met kort termijn bedoelen we 5 jaar, wat nodig is aan kennis voor de bedrijven in Suriname, vooral, want dat is het bedrijf dat het luids roept om personeel, namelijk Total Energy, hebben we de indruk. Ja, dus Total roept. De oliemaatschappijen gillen om mensen, maar ook bij andere sectoren. Oké. Ook in de andere sectoren. Als zoekt u naar een cool technician, zoekt u naar een goede automonteur, zoekt u naar verpleegkundigen, zoekt u naar, dus ook in andere sectoren is de roep naar deskundigen groot. En we moeten ervoor zorgen dat ze allemaal die deskundigheid hebben, omdat je een balans moet hebben in die ontwikkeling van ons land. En dat is mijn streven. Ik wil een balans zien. Het mag niet zo zijn dat we weer terugvallen in die situatie van 100 jaar geleden met onze bauxiet en onze goud. Dat alles alleen maar, dat we bloeien zogenaamd, en ik noem het zogenaamd, omdat het alleen maar op die olie zit. Toch? Je doet eigenlijk er niks voor. Het komt er en je verdient. En wanneer dat weg is, of het hoeft niet weg te zijn, maar de prijs keldert. Dat hebben we gezien met goud. De prijs keldert en dan is je hele economie wankel. Niet wankel, op zijn gat. Ik wist niet als ik het woordje mocht gebruiken. Dus je hele economie op zijn gat. Toch? En dan schreeuwen we allemaal. Terwijl als we die balans in kunnen brengen om al die andere, en de oliesector en de andere sectoren te voorzien van deskundigen, dan als één omlaag gaat, zijn de anderen nog altijd daar om die economie. Je gaat het natuurlijk merken, want je hebt minder geld, toch? Maar het is niet zo dat je met je handen in het hart zit. U zegt het geweldig, u praat echt als uw president, all for one, one for all. En zo hoor ik u klinken, dat alles elkaar in balans moet houden en wie wegzakt moet door de anderen opgetrokken worden. Je gaat het voelen, want je moet er kracht bij zetten enzovoort. Maar je blijft dan in balans. Je blijft in balans. Nou, want de president van Suriname heeft gevraagd 3 jaar om zaken in place te brengen, omdat ze met allerlei lijken en allerlei begraafplaatsen in de kast geconfronteerd wordt. Vallen telkens weer lijken uit de kast en zo. In 2028, u heeft gezegd, nog 10 jaar erbij, want ze had het zelfs over 2038. Maar ze zeggen in 2028, dan zal ze een beetje lucht hebben. En dan zal ze zich kunnen concentreren op een evenredige verdeling van de middelen. Is dat niet te kort?
Nou, ik denk waar men naar kijkt, ik heb het gezegd, het geld is vast aan schulden. Maar men kijkt natuurlijk naar de ondersteunende diensten die ook gaan kunnen bloeien. En het streven, en daarom zit de president echt zo erop van, zorg ervoor dat die mensen opgeleid worden, zorg ervoor dat ze die scholing krijgen, zodat die ondersteunende diensten uiteindelijk toch wel gaan, want ja, al die mensen die gaan werken in die oliesector, die moeten eten, die hebben hun dochtersvoorzieningen nodig, die moeten internet hebben, die hebben verschillende dingen nodig die uit die andere sectoren gaan komen. En als dat plaatsvindt, krijgen we, gaat er wat geld rollen. Niet dat groot geld, want dat zit vast, maar de andere, en het biedt dan weer wat ademruimte. Ja. En van daaruit denk ik dat we heel snel die 3 jaren moeten invullen met deskundigen, zodat ze overal toch wel iets kunnen doen. Op die lounge waar we waren is gepraat niet alleen over personeel en expertise en deskundigheid enzovoorts offshore, maar ook onshore. Ja. En dat betekent dat je moet gaan vermenigvuldigen. Offshore heb je al sprake van 300. Ja, dus in totaal op een piek gaan ze rond de 6000 mensen nodig. 6000 op een piek, dat is een piek. Toch? Dat is mensen echt, maar daarna gaat het ook weer teruggaan. Dus als je een volgende FID hebt, dan weet je, kijk, in Guyana is het gebleven omdat ze constant achter elkaar FID's hebben gehad. Nu hebben we 1 FID. Als er meerdere komen, dan krijg je dus dat hij, maar de verwachting als 1 FID blijft, dat hij daar een tijdje gaat terugnemen, omdat je dan bepaalde, kijk, wanneer die pijpen zijn gelegd, en dan heb je geen mensen meer nodig om pijpen te leggen, totdat je weer een andere bron hebt. Dus dat gaat die groep gaan doen. Dus dat is de verwachting, waar wordt er naartoe gewerkt, maar het is echt in die sector met die ondersteunende diensten. En wat we niet moeten vergeten, als we niet genoeg mensen in die samenleving trekken, dan gaat de burger problemen krijgen. Want dan als ze een elektricien nodig hebben, dan zit die in die oliesector. Omdat we niet voldoende hebben gehad om voor huishoudens of voor andere bedrijven mensen te hebben. Dus we moeten ervoor zorgen dat er meer dan wat er gevraagd wordt, meer dan voldoende is. Ja. Ook gewoon om ook een stabiele prijs te hebben. Want hoe meer mensen er zijn, hoe wordt de spoeling duurder, de prijs wordt goedkoper. Als er een kleine groep is het duur. Dus ook daarvoor moeten we zorgen. Ja. Meneer Holband, en dan naderen we zo zoetjes aan het einde van dit interview. Maar ik zou niet eindigen zonder u te vragen hoe u denkt over de ontwikkelingen in de wereld vandaag de dag, wanneer je kijkt naar gendergelijkheid. Wanneer je kijkt naar Suriname en je praat over gendergelijkheid, zijn er net zoveel geïnteresseerde vrouwen binnen deze sector als mannen? Dus wanneer we het hebben over gendergelijkheid, ik heb de laatste jaren, toen ik met internationale programma's bezig was, gevochten met die financierders. Omdat de financierders altijd praten over gendergelijkheid, je moet vrouw. En ik zeg van voor Suriname geldt dat niet meer. Als je praat over gendergelijkheid, moet je u bent een hele trotse Surinamer, hè? Ik weet, ik heb één ding thuis gezegd, toen 75 heb ik nooit gehoord dat we die discussie hadden, willen we Nederlanders zijn of Suriname. Het was automatisch Suriname, dus nooit van weer binnen. Maar als we het hebben over gender, als we kijken wat er gebeurt, zien we dus dat je steeds minder jongens, minder mannen in die productiesector krijgt en meer vrouwen. En als we het hebben over gender, dan laten we een voorbeeld nemen. Vroeger, als we het hadden over een technische school, waar we nu zijn, was het uitsluitend mannen. Uitsluitend mannen. Ga nu kijken. Ik heb op PTC, op een gegeven moment toen ik wegging van PTC, hadden we een 50-50 verhouding. 50-50. Voor PTC is begonnen, ik zie nog de cijfers, ze zijn begonnen met 300 zoveel, alleen maar mannen. Ik ga weg en het is
50-50. Wauw. Natuurlijk heb je bepaalde programma's meer vrouwen dan mannen, Ja. maar overal Maar het aanbod- En je ziet dus dat er steeds meer vrouwen in het onderwijs. Op de universiteit moet je de Ja. mannen zoeken met een fles light. Ik beloof je dat we een bezoek brengen aan de Je universiteit gaat om zien, dit te er gaan zijn staan. meer vrouwen aan het studeren. Overal zie je de vrouwen meer gaan studeren. Dus wanneer we praten over gendergelijkheid, dan zeg ik, we moeten het anders doen. Wat kunnen wij doen om weer balans in te krijgen? Want voorheen hadden we een scheef balans. Dat waren de mannen en de vrouwen waren hier. Ja. Die vrouwen zijn gekomen gelijk aan de mannen en nu schieten ze voorbij. Oeh. Die mannen zijn nu hier, we moeten er voor zorgen dat het werkt. Oké. En dat is een van de zaken waar we naar kijken en zeggen van, wat doen we om die jongens in het onderwijs? Hoe zorgen we ervoor dat het onderwijs aantrekkelijk blijft voor die jongens? Ja. Voor die dames, die vliegen er doorheen. Ja, Dames oké. vliegen er doorheen. Ja. Ik hoop het mee te maken dat daadwerkelijk de formule gevonden wordt om de jongens nog weer te winnen voor het onderwijs en balans in evenwicht te krijgen. Meneer Hoband, ik ben door mijn vragen heen. Dus rest het bij u namens de kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal te bedanken voor het vrijmaken van tijd om met ons te kunnen praten over het MBO, HBO, aanbod van gekwalificeerd personeel voor olie en gas in Suriname. Voor de ontwikkeling van Suriname. Voor Niet voor olie en gas. We gaan Oh. het niet alleen doen sorry. voor de olie en gas. Oh, sorry. We willen een brede ontwikkeling hebben. We willen hebben, olie en gas moet zich ontwikkelen, maar net zo moet de toeristische sector ontwikkelen, net zo moet de agrarische sector zich ontwikkelen. Geweldig. Niet alleen olie en gas. Geweldig. Praat. Geweldig, geweldig. Ik hoor die speech van uw president zo in mijn oren. Maar ik zou niet afscheid van u kunnen nemen zonder u het laatste woord te geven. U heeft het laatste woord. Nou, laten we beginnen om Cultura TV ook te bedanken. Welkom. Dat ik ook mijn visie mocht delen met Suriname en de rest van de wereld en de kijkers van Cultura TV. Een van de zaken die mij heel dicht bij het hart ligt is het feit dat we als Surinamers met elkaar moeten omgaan. En dat we moeten gaan leren om als Surinamers naar zaken te kijken en niet meer te kijken naar etniciteit enzovoort. We zijn met Cultura TV bezig en ik denk dat het een van de dingen is waar we echt onze aandacht aan moeten geven. We zijn Surinamers. We hebben allemaal één land. We komen van verschillende plekken, maar het land is Suriname en we zijn Surinamers. We moeten niet meer gaan praten over de Creool, de Hindustan, de Chinees, maar we moeten praten over de Surinamer. Zoals het in onze vlag geïtaleerd is, we zijn van 5 sterren naar 1 ster gegaan. Laten we één zijn. Daarmee wil ik kijken. Geen woord Chinees erbij. ik wil u bedanken, meneer Holmans. Nogmaals, mede namens alle kijkers van Cultura TV, waar ook ter wereld. Dank u wel. Ook dank. Wij wensen u het beste toe. Hartelijk dank. Dank u. Kijkers, luisteraars, dit was het weer voor deze keer. De raadpanel in gesprek met meneer Holmand. Meneer Holmand, die is in ieder geval in Suriname op dit moment ernstig bezig om ervoor te zorgen dat er genoeg expertise, intelligentie, kennis geleverd kan worden aan bedrijven in Suriname die daarom vragen. Vooral op, hij heeft net aangegeven, dus ik durf niet meer te zeggen op alleen gas en olie en milieu. Nee, hij geeft aan alle sectoren. Het is een zware job, maar je kan het klaren. Hij klaart het ook. Daarom zijn we bij hem op bezoek geweest. Om te horen hoe hij het doet. En hij doet het. En we zijn trots op hem. Wij hopen dat hij de vruchten mag plukken van zijn inzet. Mr. Pebble Banger.
vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zylac.care en volg ons op Instagram en Facebook.